Welkom bij Veradé. We gaan vandaag ons benen trainen. We hebben hiervoor een stok nodig voor het evenwicht en een fitnessbal of een gewone bal is ook goed. Laten we starten. We leggen de stok neer en we beginnen met ons op te warmen. Brengen de benen wijd open, voeten schuin vooruit, bal in de handen en we buigen door naar boven. En we buigen bij het naar beneden komen de benen. Laten we starten 5 maal. 1, 2, 3, 4, 5. Wissel van kant. 1, 2, 3, 4. Breng teen, voet, benen bijeen op heupbreedte en we draaien de bal rond het lichaam en we heffen de hielen op. Ja, laten we starten. 1, 2, 3, 4, 5. En we wisselen van kant. 1, 2, 3, 4 en 5. Brengen de handen. We brengen de bal tussen de handen en we gaan drukken. Handen naar elkaar toe brengen. 10 keer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 en 10. En we blijven 10. 10 tellen. Goed drukken. 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 en los. We brengen de bal tussen de benen en we gaan hurken. We gaan diep hurken en terug omhoog. 10 maal, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. We blijven in hurk. En we gaan de bal plat drukken. Ja. En terug los. 10 keren. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Binnenkant van de dijbeen. En laatste maal. En we blijven 10 tellen. Voel de binnenkant van het dijbeen. Goed de knieën naar elkaar toe brengen. Drukken. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4, 3, 2, 1 en los. Terug hurken. 1, 2, een snellere tempo. 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10 en kleine hurken, zo diep mogelijk. Voel de binnenkant van de dijbeen werken. En 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. En los en duw. Duw de knieën naar elkaar toe. 3, 4, 5, 6. 9, 10 en blijf. Samendrukken, knieën samendrukken, bal plat drukken. Voel de dijen werken. 10, 9, 8, 7, 6, 5. 4, 3, 2, 1 en los. Nog even de borst. Ja. 10 tellen. 10 keer drukken en los. Goed drukken. En blijven. En los. Spreid de benen, benen wijd, voeten schuin open. Buig diep door de knieën. Bal van voor naar achter. We nemen de bal met een andere hand. Bal terug naar voor. En we maken een mooie acht met de bal. 10 keren. 1, 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 en 10. Bal van achter naar voor. Een mooie 8. Ja, 10 maal. 10, 9, 8. 6, 5, 4, 3, 2, 1 en los. We herhalen de oefening. Buig diep door de knieën. 1, 2, 3, 4. 5. Goed doorbuigen. En nu van achter naar voor. Vijf, zes, zeven, acht, negen, tien. Benen bijeen en losschudden. Ze hebben goed gewerkt. Laatste oefening. Neem de stok of een stoel
Breng de bal in de knieholte. Houd de bal vast met onderbeen en bovenbeen. En breng het been naar achter en naar voor. 10 maal. 1. 6, 7, 8, 9 en 10. Breng de bal terug goed in de knieholte. Bij het naar achter brengen van het been, buig je door de voorste knie. Goed doorbuigen. 10 maal. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10 en wissel van kant. Bal in de knieholte. Houd de bal vast met onderbeen en bovenbeen. Voet gebogen. Tenen naar het scheenbeen. En we starten. 1. 2. 3. 4. 5. Goed de stoel en de stok vastnemen. 6. 7, 8, 9 en 10. Been naar achter, buigen door de knie. 1, 2, 3. Goed doorbuigen. Diep buigen. 5, 4, 3, 2, 1 en los. Stok hebben we niet meer nodig. We gaan de beenoefening eindigen gelijk wij gestart zijn. Benen wijd, voeten schuin voor, bal naar onder, knieën buigen. Vijf en wissel van kant. Vier. 5 en bal rond het lichaam en hef de hielen op. 1, 2, 3, 4, 5 en wissel van kant. 1, 2, 3, 4, 5. Leg de bal weg. Breng 1 voet voor. We buigen door de knie. Billen naar achter duwen. Tenen naar het scheenbeen. We hebben goed gewerkt vandaag. Onze benen hebben goed gewerkt. Breng de voet achterwaarts, heel op de grond. Activeer de strekking
door het voorste knie naar voren te brengen. Druk de hiel tegen de grond. Hef de hiel op, kantel de heupen, lendenspier rekken en zak door. En laat los, wissel van kant. Voet naar voren, tenen naar het scheenbeen, rekken van de achterkant van het been. Laat los, breng een been naar achter. Heel naar de grond, buig de knie en activeer het been, achterste been harder door de knie naar voren te brengen. Kantel de heupen, hef de hiel op en zak door. Rekken van de lendenspier en de dijbeen. Laat los. Adem nog eens goed in en uit. In en uit. In. Uit. In. En uit. Zo, dit was het dan voor vandaag. Hopelijk vonden jullie het leuk. Duimpje omhoog. En tot de volgende. Dag.